Lieve mensen uit Vlaanderen en Suriname. Op 18 maart werd mijn vierde kleinkind geboren. Baby Wannes. Een prachtige, flinke, stevige jongen van ongeveer 7 pond. Maar na zijn geboorte hebben ze ontdekt dat hij niet goed kon ademen. En is hij dus ook afhankelijk van beademingsapparaat. En dat maakt weer dat hij niet met de gewone lijnvlucht, de gewone passagiersvlucht vervoerd kan worden. Maar dat dat met een speciale airambulance moet. Een airambulance naar Colombia is heden ten dagen al $60,000. Ik heb baby Wannes maar één keer gezien vanaf hij geboren is. Hij heeft een probleem. En dat vind ik heel erg, want ik kan hem eigenlijk niet houden, niet vasthouden. Ik kan hem niet knuffelen. Cindy is al 10 jaar in Suriname verbonden als verloskundige. Door de jaren heen hebben wij samen tal van vrouwen begeleid in hun heel proces van zwanger zijn na de bevalling. Mijn grootste wens is dat Wannesje naar huis kan komen, dat hij beter wordt en veel liefde van ons krijgt. En daarom vragen wij aan deze lieve, hartelijke, altijd helpende Surinaamse gemeenschap en ook aan de Vlaamse gemeenschap. Graag uw steun voor baby Wannes. Draag een financieel steuntje bij voor mijn dochter en haar man. Voor de zeer hoge kosten. Omdat deze zin met zo'n hart van goud echt hulp nodig heeft om de kleine Wannes gezond en wel weer thuis te krijgen. Help baby Wannes. Iedere bijdrage is welkom.